dat is het middelpunt van de belangstelling nu. Ik wil een kiesmail die hier bij het auto doet. Hé, helemaal. Mijn sloppie. Natuurlijk. En daarom was sloppie. Dat is wel leuk. Oh ja, ik vind heel goed hakken. Ja, weet je. Wat weet je dat dan? Maar kunnen die even op stap? Nee, ik ga iemand eens vragen. Ik ben bijna klaar. Ja, we hebben heel wat hakjes. We hebben heel wat klaken en we gaan niks te vertellen, dus blijf die alsjeblieft naar u. Hartstikke gezellig.